En dan komt dat bij de begedacht. Gezien je maar podium, zaken goeie, hoe studie, hoe na kan zeggen, afijn, ze wat kan doen je, na gerade plag en toeristen, ja, zeer zijn, afijn, na ieder wanneer quoi. Mais là, il y a tost archi vacances dans plag afijn, on ons mais rien de m'occuper de son mal. Dus ik heb een beetje met zuur niet bezig, maar voor mij is het goed. Oh, han het bij de neven, dan die gewoon niet bij restaurant. Ah, goed hebben, dus we kunnen met een kat, dat staat dan bien muur, maar dan een zuiden hier. Afijn, ging we die zeggen, maar is dit dan, ja, maar. Maar voor jou dat ik kan zeggen, afijn. Mais Dieu ne met zo Antondor, Jean-François wel vraiment Antondor. Dus de min me nos vejos en ook. Pas moi là ça, la boule. Ag fait auto mon beken Antondor, mais zero Antondor. Merde, comment vous voyez là? Au fait, हम beken l'union na me poda. Ik heb lang gezien, maar ja, met dan zijn we nog pas bij een duet, we hebben nog een kwijt, hadden dan de baas, ze zei pelemat, onder nu naar doen, afie, we hebben juist, tremen, geven dan Gerwin, Gio Gerwin, maar hebben ze een restaurant in Paris, ja, met pot, ja, hebben ze een restaurant, ja. Kijk hoe ze die moeder hebben met Paris. Ja. Afijn, wie had een behandeld, maar Gerwin kwam. Fait, pour nous, je regarde par exemple, du garten week, une vélo de peau dans le prijo, et un autre vélo de plat, et prijo. Afijn, Plarion commence à se dire, oh ja. Après, on a eu ce cas de nom, on a zoek op maat, mais aan mijn jong, mais Plarion, oh ja, mijn jong. Ja, mijn business die me. Papa is aan dus gewoon die business, regeling, maar aan een keer wil ik met een man bedoelen was. Oh ja, han geef me een douche is, maar ja. Oh. Lieg is zo hier met, hoe mij. Oh, misschien bij de bezammers komen. Oh ja, han geef me een run mee. Hier bij Kroger, hoe is het? Oh, ik heb pintarden. En pintarden zijn goeie legumes. Oh, han geef me een pintarden. Hier waar je Ruben. Maar Kroger goed dan? Et un dessert, mon goût de meilleur, un dessert moyen, farandole de dessert, ouais. Oh, hier was een goede bar daar. In Ingels kwam een dibi, hij deed het niet staan. Dat is wat goeie legumes. Wat kan niet een goeie en dat is real. Veel goede een dessert, dat ben fijn, probleem daar, dit is sacré. Hein? Die mijn madre is aan. Ik was goed een minuut qua. Adebes we zich ben met pot. Anon met wees mies met pa een disposer mee.